2022 begon als een raar jaar. We zaten nog midden in de coronamaatregelen, waardoor weer alles net een beetje meer verlaten uitzag als normaal. Oké, niet zo verlaten als het station van Vorden, want die staat al sinds 2008 leeg. Het spoor stond in 2022 vooral in het teken van nachttreinen die weer terugkeerden. Zo reed NS nu met de Nightjet naar diverse bestemmingen, getrokken door Vectron-locomotieven in de nieuwe Flow-kleurstelling. Ook kwamen er weer verschillende interessante buitenlandse rijtuigen in Nederland terecht. Aan het eind van het door corona korte wintersportseizoen reed Rail Express nog met één enkele Alpen-express. In december van dit jaar zou die trouwens niet terugkeren. Intercities reden er ook gewoon. Veel met VIRM-dubbeldekkers waarvan deze kleurstelling langzamerhand aan het verdwijnen is. Ook naar de nieuwe Flow-kleurstelling. DDZ daarentegen kwam juist weer terug op het spoor. Dit nadat ze in 2020 uit dienst gehaald werden na meldingen van trillingen bij hoge snelheden. Nadat het remsysteem aangepast werd, was dit probleem verholpen. De koplopers zijn inmiddels ook bijna uitgelopen. Er is een begin gemaakt aan het buitendienst stellen van dit iconische treintype. Op sprintergebied viel vooral op dat bij de S en G het blauw op de cabines werd vervangen door geel. Zo zijn de treinen beter zichtbaar. Locomotieven van de serie 1700 zijn ook steeds minder vaak te zien. Momenteel alleen nog maar voor de Intercity Amsterdam-Berlijn
En daar worden ze langzaam maar zeker vervangen door de nieuwe Vectron-locomotieven. Afwijkend materieel tussen het reguliere verkeer door is altijd leuk om te zien. Zoals bijvoorbeeld meetreinen van onder andere Eurail Scout. We zien de UST-02 van Eurail Scout hier binnenrollen op het terrein van Structonrail in Zutphen. Hier waren op dat moment testritten gaande met de 1756 die gevoed wordt door een accu. Een uniek beeld, een elektrische locomotief op eigen kracht zonder bovenleiding.
Dit jaar reden er ook weer veel museumtreinen. Na 2 jaar zonder publiek konden er eindelijk weer ritten en tentoonstellingen georganiseerd worden. Een vers gespoten pek werd op 6 mei overgebracht naar het Spoorwegmuseum voor een tentoonstelling over posttreinen. Plan U151 van de stichting 2454 Crew was dit jaar veelvuldig op het spoor te zien. Tijdens het weekend van 9 en 10 april reed het treinstel de Rail Safari door Nederland. Ook plan V466 kwam dit jaar weer voor het eerst met enige regelmaat op het spoor. Tegenwoordig beter bekend als de Karel. En is het nou een museumlok of niet? Fairtrains gebruikte in 2022 deze historische 1300 nog voor reguliere goederentreinen. Voor Spoorwegen TV reden wij mee tussen Amersfoort en het Duitse Bad Bentheim.
Maar dit was niet de enige goederentrein voor HSL Netherlands die we in beeld brachten. Sterker nog, dit was niet de enige 1300 die we in beeld brachten. HSL Netherlands verzorgt in de Rotterdamse haven namelijk met haar G2000 de zogeheten Last Mile Service over havenspoorlijnen. De G2000 is een diesellok met het nummer 1324. We zien de 9903 van Rail Adventure de 6004 van Rail Experts overbrengen. Een mooie bijzonderheid op het spoor. Ook is de ICNG nog een bijzonderheid. In 2022 nog volop bezig met proefritten, maar dit type zal in 2023 in dienst moeten komen als vervanger van onder andere deze treinstammen.
Dit was Op Nederlandse Sporen 2022. Tot volgend jaar.